Yo mensen, tof dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag gaan wij iets heel anders doen. We gaan geen brommers kopen, slopen, brommers vernachelen, weet ik het wat we gaan doen normaal. Dat doen we niet meer. Wij gaan een schuur bouwen. Zoals je kan zien sta ik ook in een schuur. Maar ik wil een iets grotere schuur bouwen, want dit is alle ruimte die ik heb. En met weinig moeite kan ik beide kanten aanraken. Dat is dus net iets te krap. Dus er komt een iets grotere schuur. Maar dat betekent wel dat we deze hele schuur moeten afbreken. Het wordt trouwens een complete serie, want dit krijg ik niet in 2 of 3 afleveringen klaar. Maar om de schuur te slopen hebben we natuurlijk eerst even spullen nodig. Dus die ga ik even pakken. Zo. Beetje stof. En om te beginnen gaan we dit afdakje slopen. Maar eerst moet even alle zooi eruit. Dus dat gaan we eerst doen. Godverdomme. Dat is dus ook een reden waarom dat weg moet. Het is ook 30 keer masters. Iemand mag verkeersbord kopen? Jee! Goed. Het plan van zaken is nu om deze weg te halen. Dus dat ga ik even netjes demonteren. Zoiets. Was die voorop?
En zo heb ik alle grindtegels eruit geknikkerd. Alleen zijn er geen beelden meer van. Dus wij gaan gewoon lekker door naar de volgende dag.
Yes mensen, dit was hem alweer voor vandaag. Bedankt voor het kijken. Nu we al het sloopwerk gedaan hebben, kunnen we daadwerkelijk beginnen aan het bouwen van de schuur. Dus wil je dat de volgende keer zien? Vergeet dan zeker niet te abonneren, te liken en kom gezellig de volgende keer weer terug. Laters!